Dus check me wat het is. Laat wat meer bestuur wordt. En dat is bewezen dat alles kan besturen. Corruptieschandaal is stapelen. Excellentie, het bedrijf Cultuur TV is signing in. Huisarts Spoedpost Paramaribo, goeiedag. Zorg kan altijd beter. Zorg is de basisbehoefte van ieder mens. Huisarts Spoedpost Paramaribo zal in de toekomst voorzien in die behoefte. Wij maken spoedzorg bereikbaar en benaderbaar voor iedere Surinamer in de avond, nacht en in het weekend. Vanuit ons medisch triagecentrum wordt elke hulpvraag beantwoord en beoordeeld door de aanwezige artsen. Wij geven advies en stemmen ons beleid af met u. Het kan zijn dat wij u op consult vragen. U zal zich dan moeten melden in een van onze locaties. Het kan ook zijn dat wij u zo ziek vinden dat wij naar u toe komen. Huisartsen Spoedpost Paramaribo. Uw zorg, onze zorg. Cultuur TV op locatie en zoals u ziet wanneer we praten over de kleur groen, wanneer het gaat om politieke partijen, dan praten we over de NPS. En de NPS is een politieke partij, dat mogen we vermelden hoor. Wala CP Goyere, NPS. En ik denk dat ze groot uit de bus komen, maar dat zullen we zien op 25 mei 2025. Hier hebben ze een meet and greet, noemen ze dat hier zo te Flora. En we gaan enkele gesprekken voeren met mensen van Desma Eshi, NPS gebeuren, en hoe NPS staat voor de verkiezing, campagne, etc. En zoals u hier zo ziet, dan heb je hier een aantal mensen. We zien de voorzitter van de NPS. De heer Sherwin Valles, vandaag zijn jullie hier zo in Flora. Wat zijn jullie hier aan het doen? Ik lees meet and greet. Wat houdt dat in? We hebben Pond gehad, we zijn bezig op Pond. We hebben Tamega gehad. We zijn vandaag op Flora. Meet and greet, de voorzitter is zelfs ook hier. De voorzitter van de partij, de voorzitter van Paramaribo is hier en een paar onderafdelingen. En we zijn komen kijken naar de noden van Flora. Als het ware Flora A wel te verstaan hoor. Ja, Flora A. En wat zijn de noden die de mensen hebben aangekaart? Huisvesting hebben we gehoord, wateroverlast, werkgelegenheid en drugsverkoop. Drugsverkoop. Dat is nou echt een hot item erop. En jongeren vooral. Maar dat is om geld te verdienen om iets op tafel te zetten. Dus je kan het koppelen aan werkgelegenheid dat er niet is, waardoor de Meijhossel op een illegale manier wel, maar ze hebben het aangegeven. En ik denk dat dat niet alleen in deze buurt het geval is. Ik denk dat het over heel Suriname het geval is. Ja, en je hebt gesproken over de problemen, maar ik weet het is straks 25 mei 2025. Uno kan de problemen. Ik bedoel van jullie gaan ook kijken hoe sterk jullie zijn op het veld. Wat zijn allemaal de klachten die jullie hebben gehoord? Want isabitego met desma met positief nieuws, maar ook negatief. Komen we op de NPS?
Ze hebben aangegeven dat de NPS vaker in de wijken moeten komen. En niet alleen tijdens verkiezingen, maar ook gewoon doorgaans. Dus dat hebben we sowieso meegenomen. Het is ook dat we nu een ander traject hebben ingezet waarbij we de voorzitter zelf laten komen voordat er een grote meeting is. En wij noemen het meet and greet, waarbij de voorzitter loopt in de gebieden en zelfs met mensen van de buurt een babbeltje heeft. Maar we gaan het niet alleen laten bij voor die verkiezing, ook na die verkiezing. Toch? Mocht het zijn dat we de verkiezing hebben gewonnen, mocht het zijn dat we in het machtscentrum komen, dat is de eerste goal om terug te komen. Want wanneer je daar zit, kan het voorkomen dat je vergiet, weet je. Maar dat is juist wat de mensen niet willen. De mensen willen dat je terugkomt, omdat je dan die verbinding met de mensen hebt. En we gaan proberen om gaandeweg die hele rit steeds weer te koppelen met de verschillende buurten waar we zijn geweest. Ja, en werkt dat, de strategie, dat de voorzitter zelfs komt lopen, dus met Filip Chimoro lekker. En vragen ze zich niet af van, maar waarom nu? Nee, ik heb dat gelukkig nog niet gehoord. En wat me ook goed stemt, ik heb in geen enkele buurt, volksbuurt waar we tot nu toe zijn geweest, en dat is eerlijk, uit de grond van mijn hart, heb ik gezien dat ze de voorzitter hebben weggejaagd. Ja, toch? dat welkom is. Kon doen, juist, dat niet. Integendeel horen we vaker, ik denk dat de NPS moet komen, want we hebben stabiliteit nodig. Dus dat zijn de geluiden die we gehoord hebben. Maar we laten ons niet, hoe zeg je dat? Ik moet een woord zoeken, dat is niet wat we moeten horen als het ware. We moeten horen, wij gaan stemmen op de NPS omdat wij nu in Suriname op een kruispunt staan. Ja, en je hebt wat daarnet aangekaart. Je zegt, luister, stabiliteit. Weet je, er is een moment gekomen waarbij we stabiliteit hadden, maar bij een vooruitgang. Maar leggen jullie de mensen ook uit, zoals stabiliteit hou in? Dus het voordeel dat we nu hebben is dat er vergelijkingsmateriaal is tussen de verschillende regeringen. Klopt, ja. En dat wij ze niet eens meer hoeven uit te leggen, die stabiliteit. Omdat ze zelf weten van, ik kon in januari iets zien en ik kon in december hetzelfde wat ik had gezien, kon ik kopen en ik kon sparen. Dus gelukkig dat ze dat gewoon doorhebben en dat is overal waar we komen. Natuurlijk moet de NPS ook gaan werken en dat gaan wij beloven, de nieuwe NPS, een nieuwe passie, dat we niet alleen gaan houden op stabiliteit. Ja. Want we hebben ook geluiden gehoord tussen 2000 en 2010, ja, stabiliteit kan je niet eten, toch? Wanneer die stabiliteit er is, dan kan je sneller ontwikkelingen brengen, want dan is het rustig in het land. En het is de bedoeling dat we dus op twee fronten gaan werken als partij. We gaan proberen die economie opnieuw op spoor te zetten. Stabiliteit, maar tegelijkertijd versnelde ontwikkeling. Ja, jullie zijn nu in Flora. Jullie hebben een hele campagne al op papier. Pewego Waka, weet je. Is dat tot 25 mei 2025? We zijn nog niet begonnen met de campagne, hoor. Nee. De campagne staat Maar niet. als wat moeten we dit zien? Dit is gewoon een voorproefje. We hebben gezegd dat we alle buurten. Maar als het een langs- voorproefje is, dat is een campagne. Die campagne staat 29 september in Groenjari. Dat is de kick-off. En dan wanneer we de kick-off hebben gehad in Groenjari, dan gaan we naar de andere districten. Dit is een voorloper. We weten dat er een tijd is waarbij het niet altijd lukt om mensen van plek A naar plek. Want wij zijn geen politieke partij die bussen inzet. Dat zou mijn next Om question mensen te zijn. brengen en te lijken als het groot is. Nee, wij komen naar de buurten, wij komen naar de mensen. En daarom zijn we dus ook in Flora en andere buurten. En dan die grote massameeting is in Groenjari. En dan zo gaan we het land af. Ja, ik wil toch de voice hebben van de jongeren hier zo te Flora. Hebben jullie ook gesproken met de jongeren? Ja, er waren een paar jongeren, maar niet alleen in Flora, hoor. Nu zijn we hier. Ja, dus nu zijn jullie maar hier het is over de gehele, want in Tamega hebben we ook met een paar jongeren gesproken. En ze zeggen gewoon, unig was koromoro. En dan de vraag waarom, akondre tranga. Dus geen hoop meer voor ze. Geen hoop meer, toch? Mensen zeggen ook gewoon van, hé, if me vind een optie voor me. Gewoon kring. En je kan ze niet kwalijk nemen. Dus wat moet de partij doen? 2. We kunnen geen mensen meer nemen in dienst bij de overheid. Dus we gaan 2 projecten uitvoeren, zoals dat wordt vervat nu in het document van het verkiezingsprogramma. Is dat we mensen gaan leren dat ze door hun talent geld gaan verdienen. Als iemand goed is in haarknippen en die woont in een gebied, en in dat gebied heeft hij een ruimte om een 2x4 op te zetten, dan gaat hij incentives krijgen van die overheid. Hij kan dan 2
stoelen of 3 stoelen zetten in dat gebied, in zijn 2x4. Hij kan voor de buurt knippen en hij verdient op dagbasis, als hij 10 mensen heeft geknipt, 2000 SRD. Bereken het maal 30 dagen. Dat gaat gebeuren, dat is 1. Dames die van koken houden, dames die van bakken houden, dames die van vlechten houden, hetzelfde principe. Wat gaat er gebeuren? Er komen kleine ontwikkelingen in dat gebied, waarbij kinderen hun hobby tot hun werk gaan maken. Zij verdienen, ze hoeven dan niet naar de overheid te kijken. Het enige wat ze gaan kijken, waar ze gaan kijken van de overheid is, het moet stabiel blijven. Want dan kan ik plannen om dat geld dat ik heb gekregen terug te betalen. Ik kan plannen om uit te breiden, etc. Maar wat gebeurt er dan in de buurt? 5 mensen kunnen in dienst komen van die kleine onderneming. Als we in dat heel land 1000 bedrijven zo opzetten, met 5 hebben we 5000 mensen aan werk geholpen, die niet bij de overheid zijn. Dus dat zijn kleine projecten. 1. En die werkgelegenheid in het hele land. Want niet iedereen heeft een talent en niet iedereen kan van zijn talent eten. Natuurlijk hoop je dat, maar niet iedereen. Er zijn sowieso mensen die je ook moet helpen aan werk. En daarvoor moeten er projecten worden uitgevoerd die te maken hebben met 1. Mogelijk, ik praat nu een beetje te vroeg, maar ik denk mogelijk landbouw. Omdat landbouw niet opgaat, toch? Toerisme, sowieso. Er zijn genoeg toeristische plekken en er zijn genoeg mensen in het buitenland die naar Suriname willen komen om te willen genieten van Suriname. En die 2 sectoren kan je versneld. Ik hoef u niet te zeggen dat wanneer je iets gooit op je erf dat het groeit. Ja. Maar met de juiste begeleiding, met de juiste technieken moet het versneld kunnen. En dan gaan we richting export in het Caribisch gebied. Want als we op een bepaald niveau planten, gaat er een overschot komen in Suriname. Dat moet weg, waardoor we een beetje de vissen verdienen. Dus dat zijn kleine projecten die je gewoon kan geven aan die samenleving, gestructureerd. En de regering moet gaan zorgen dat die producten weg kunnen. Nee, duidelijk, we gaan nog even hier zo kijken wie we allemaal kunnen spreken. Voorzitter, heb je? Ik zie de NPS'ers, je kan gewoon gaan. NPS'ers, je bent ook hier voor de NPS? Helemaal. Altijd. De matak keren no, maar dat is zo urumang join NPS. Je ziet jongens maar kom. Mina trobi de maktak sa de wani. Oru mau na koru. Ja. Maar waarom zou je stemmen op de NPS? Het is niet nu. Vanaf ik mocht, heb ik dat altijd gedaan. Ja. En mi, netro mi oru zo. Toch? En omdat die kese de, dan moet je potje straat of meogwe. Nee. We gaan het uitpraten, niet dezelfde dag. Ja. Wat dan ook leuk is, de gemoederen voor het. En dan gaan we het rustig gaan aanpakken. Je ziet de NPS Suriname weer op spoor brengen? 100.000. Dan moet ik het zelf zeggen. Ja, nee, duidelijk. Thank you. Alsjeblieft. We gaan even verder kijken even wie we hier kunnen pakken. En om je een beeld te geven, dan zijn er de jongeren ook hier zo aanwezig van de NPS. Maar we gaan praten met de voorzitter, de heer voorzitter Cultuur TV. Ik heb je uitnodiging gestuurd, tot nu toe geen reactie. Weet je, en de mensen vragen ons, we willen praten met Greg jongen, want Cultuur TV naar grassroots, maar hier is hij. Meneer Gregory Rusland, dank u wel. U bent hier op Flora en u hebt gelopen in Flora. Wat heeft u allemaal gehoord aan problemen? Nou, eigenlijk, à la Prespeco hebben mensen eigenlijk dezelfde problemen. En dat is dus in de eerste wat begint met de klagen, dat Asan Nego, Alibi Nego, Alasan Kondiri, alles het probleem van Abi. Maar ik moet zeggen dat wat wij de mensen zeggen is dat Trajari uiterlijk 25 mei 2025 je apa verkiezing. En in de verkiezing je hebt bepaald suma over voor setju libi in de komende 5 jaar. Dus als mannen moest ik een tak ja, we gaan naar stembus nou op Chimodo dat we doen aan even snel. Ja. Je bepaalt die 5 jaar is opzij naar jou. Ja. En daarom moeten de mensen goed uitkijken wie ze plaatsen als regeerders voor de komende periode. En wij als NPS lopen de buurt rond voor informeerders, maar voor tegeners, maar sang NPS wanneer precies van ons door imakandra en sang ons doeken maar want we los maar ook tegen dat je dan moet doen die of doen dat die. Maar je moet kijken naar wat hebben ze al gedaan. Ja. En ik moet zeggen dat een verkiezing die ze zeggen, het is wel over 12 maanden, maar zo langer, maar ik zal het doen. Maar ik moet zeggen dat
een vibe sami abi uit het veld. Ja. Boom vibe. En eigenlijk krijgt u die, zegt u daarmee dat u het dan na jaren weer zo een lekkere gevoel hebt om naar de verkiezing toe te gaan? Ja, ik moet dat zeggen, zeker. Ik bedoel, ik heb de leiding gehad in 2015. In 2015 hebben we 16.000 stemmen gehaald. In 2020 had ik ook de leiding. Hebben we 32, dus dubbele gehaald. 100% groei. En nu gaan we naar 2025. Ja. En ik denk dat we zeker meer dan 100% dit keer zullen groeien. Als ik kijk naar het enthousiasme waarmee de mensen ons tegemoet treden. Eigenlijk over het hele land. Ja, ik hoor het. Ik moet eerlijk zijn, Cultuur TV. Ik ga overal. Ik was gisteren nog in Para en Merendrap in NPS. Ik dacht, hé, maar ja, zo de mannen weten about NPS, weet je toch? Maar komt dat door die ommekeer aan jouw passie? Dus aan jouw passie, dat leggen we uit. En dat natuurlijk in haar sma ook toe. Maar ik denk morgen voor dat sma nou, zie de differente partij van de draaikundigen. En de ouderen tussen ons weten hoe het was toen de NPS de leiding had. Dus nu je ziet dat sma een periode dat baka. De jonge wang kan eigenlijk plannen die baka. Akkoord stabiel, hebben de 280. Hoe nog gezet op 280 morgen, nu op 30. Maar in NPS-periode dat 10 jaar lang horen op 280. Door een prudent beleid zou overvoeren. Ook toen je ziet dat in de tijd dat die jongens maar bij een auto, de kan bij een auto. Vandaag de dag, if you want bij een auto, wie soort job je hebt naar overheid of per, en dat was zo makkelijk zijn niet. Voor bij een waggie die er die. Dus als we kijken naar de verschillende partijen die de leiding hebben gehad over het land, en dat zijn de grotere partijen die altijd de zetels krijgen, dan steekt de NPS met kap en schouders erboven. En dan iemand sapt dat hier nou, if you want to sit jullie be, we naar NPS bakken. En wat we ook de mensen zeggen, want je ziet dat er een tendens is in etnische politiek voering. Dus maar het tegen eigenlijk dat amano gersbieders no stemt op een man. Sami het tegen is wat ik hier tegen stembus no stem bika ilopama. In potisting bika je bribi in de sma top sayesting. Dat door mijn jiwa omstandigheid voor iemand liep van Molibina koderen. En over niet hetzelfde persoon te zijn, zeg je. Daar moeten we naartoe gaan. Een Surinaamse politiek voering en geen etnische politiek voering. Daar pleiten wij als NPS voor. Dus ik denk dat dat de challenges zullen zijn. Dat de San zou moeten lukken in de komende periode. We gaan gewoon met de verkiezing. En zoals ik zeg, het ziet er heel goed uit voor de NPS. Ja, sana de expressroute samen in Rusland want doen. Stel bijvoorbeeld 25 mei, hoe ziet dat wanneer Rusland haalt een meerderheid aan zetels. Sana eerste sani, de toe belangrijk sani samen in Rusland is China hoe dit no Asansi moest pakken aan direct per direct. Look even begin zo, dat we kan toch wel los aan niet. Maar we denken dat wat voeding voor san zou we hebben voor doen. Na voor zet alleen van kinderen zodanig dat we look friends en families, we look etniciteit, maar we look suma na de moro musma voor maar draai wat peaceful beleid. Dat justitie en politie. Dat we look suma na you, peekmoto, maar we look sana je kundigheid, sana je ervaring. Sa je man doen voor zet op historie dat die tak veiligheid komt bakken. Even look onderwijs, even look gezond versie naar de transani, financiën vooral. Alle de zijn dat die ons op deskundigen. En wil ik NPS tak ik ba, dat wie ik go aan jouw passie. En aan jouw passie betekent dat wie spreekt me toch. If je maar leveren bijdragen, je moet maar leveren bijdragen. Dus dat nou wat voor de eerste sani, sa uno look net tapu. En ik denk dat we voor de sani na sa umus luku. Na tak akondre mus make money. No, teesi van akondre draai, hij draai lek van ik de na osso. Ja, maar salaris, je lukt de sa mus pai osso euro, water stroom naar de sandati. En ik klaag, ik kan de sani komoro diri. Ik kan hem klaag ja. Maar dat heb salek Israël ook toe. We hebben geklaagd dat sani kon diri, maar sa umus do, na vloeken dat voor make more money. Voor mijn pai die onderwijs, voor mijn pai die gezonde versie, voor mijn pai
Die veiligheid ng Alexander, infrastructuur, de passie ng Alexander. Dus sa moest doen aan productiesector. Moest kies van vaarlijk belangrijk aandacht in de komende periode. Omdat if ik verhoog aan productie, dan akonder heb ik more money. En dan op money novo voor spend in de sector zou ontwikkelen. Dus dat moet de prespari contact beleidsuitgangspunten voor een nieuwe regering if UNO denen. Ja. Dus dat we doen. Op een situatie is maar de jonge wang. We trainen zodanig en met ik maar. Unom train sma voor actief voor de overheid. Tegenwoordig alles maar van de overheid. We moeten trainen de jonge wang voor wat denk ik dat de kan doen een job. Giresrefi. De kan ontwikkelen was aan giresrefi. Ondernemerschap. Ondernemerschap. We moeten stimuleren. Zodat de mannen op land die van nou doen. Maar de kan doen de job. Make the money, natuurlijk, dat moest bij de belasting, want kinderen moest op money, maar dat ze tevreden ook hun geld kunnen verdienen en hun dingen thuis kunnen doen. Dus dat zijn dingen die de focus hebben, waardoor je ook tegelijkertijd doet en aan dat dan doe je aan armoedebestrijding. Want aan de lijkt no, dat is maar wacht die tak pakket opraat die door de overheid aan de sanati. Zij moest doen, je moest make money zodanig dat je ik kan winkelen, je kan go dat je bij je pakket schrijft, je bij sa juani. Ja. En dat toch ik kon dat attackeren nou. Amoni zo op het groene herten of gele PCG aan de sanati, je bepaalt sa juanyang. Dus nogmaals, bigi roko de fudu, maar lo roko de fudu, maar NPS de klaar voor protestkoru onder de roko, na ondersteuning van people. Van people. U zit in de DNA, u bent DNA-lid en precies zo hebben we ook de heer, de president van nu, Chandrika Persat, die de president is, zat ook in de Nationale Assemblée en na ongeveer, hij had een 2 maanden plan, daarna weer verlengd, etc. En toen kwam hij met een verhaaltje van luister, ja maar uno bes saptak sranabe de in zo'n diepte. Weet jij in welke diepte Suriname zit momenteel? Nou, ik moet zeggen dat we de zaak wel bijhouden, maar wij hebben teams van mensen, economen, die continu een vinger aan de pols houden. If we gaan op 2020 bakken, die aan verkiezingen bijhouden, dan moet u weten dat wij als NPS rondgingen en de mensen toen al vertelden, niet met eigen smaak, dat de problemen zijn niet identificeren. En een makkelijk probleem. Grote leningen en dergelijke, paima à la pressie aan de sanati. Dus niet eigen smaak dat uno, maar los de sanat op binnen wamu of tumu. Maar je ziet dat op het moment dat hij, a volk bewaren mooi sani. Dus trasma kon de man dat hier in 100 dagen we klaring. Alas malongo baka de man dat hij. De man vindt dat niet, met dat kwasani, de man dat misai. Met dat tani milanga bere. Want met dat na mensen stuyari van odu. Baka tuyari, dus resma dat e wakker komt niet meer kote met dat jongen. Ono si next ete. Zolang als aan het duurt. Maar meteen de man zegt, wat gaat NPS voor ons kunnen doen? NPS kan niets voor u doen, omdat u niet voor de NPS gestemd heeft. U heeft gestemd voor mensen die hebben gezegd dat in 100 dagen de problemen opgelost zouden worden. Ja. Wij hebben u gewaarschuwd dat het niet kan. De problemen zijn wij niet kan doen in 100 dagen. Wij zullen het werkelijk verhaal blijven vertellen aan de mensen, maar wij kunnen ook aangeven dat wij keihard er tegenaan gaan. Maar het zal een moeilijke strijd zijn. Dat is een moeilijke strijd, dat ga je niet zomaar. Gaan we die buikriem strak moeten trekken? Ik denk dat er manieren zijn waarbij je kan schuiven met budgetten en dergelijke. Soms zijn een prioriteit op een moment die zie. Iedereen moet gaan vet voor de desandati. Ko zorgen dat de smaak maar op een Libi en natuurlijk op gaandeweg de paiman zou abi. Wabi vloeken de paiman. Wat de paiman, ja bi paiman zo. Op juist baas op puri uit also. Zo ada na kondre ook toe. Dus we moeten zoeken passie voor mijn pai, de paiman. Dat we maar regelmatig passie. Hoe op, we denken redelijke vooruitzichten. Mika, hoe op oil and gas ook toe. Je tak tak ons bouw 100% op oil and gas. Tak ik maar productiesector in ondersteuning alle facetten. Agrarische sector, houtsector, go-to sector. Hij ontwikkelt. Houtkap. Maar je ziet dat de man in ontwikkeling, maar zaak van de uiting. We moeten meer eruit gaan halen uit de haven. Wat verdienen we uit de haven? De staat kan op meer plaatsen meer inkomsten genereren en ervoor zorgen dat ze alvast
vast. Een aantal problemen beginnen op te lossen. In die tussentijd, als de situatie verbetert. En natuurlijk, als de situatie van Konderen verbetert toe. Dus dat is de lijn die we zullen. Een laatste vraag voor u, dan ga ik u niet langer ophouden, meneer Ruslan. Maar ik wil u bedanken voor de gelegenheid. Heeft u al wat op papier wanneer het komt op dat sociaal programma? Want we zien dat als sociaal programma die helemaal in de war. Weet je, mensen komen niet uit, noem maar op. Als u aan de macht komt, heeft u al wat in mind dat u gaat doen? En gaat u het hoog houden als sociaal programma? Het sociaal programma moet in ieder geval zodanig zijn dat Saak Kondre moest doen. We moesten identificeren daadwerkelijk de SMA sa apiepi van ons. En die mensen moeten we helpen. Want op dit moment, ik kan tegen dat SMA sa no abe van ons Ik kies aan niet toe. en SMA sa abe van ons nee kiezen. NPS is bezig met een verkiezingsprogramma. En natuurlijk zullen we later daarmee uitkomen. Want in alles is uitgewerkt zoals we altijd bij elke verkiezing doen. We werken uit van een rechtsstaat, van een Kondre moest orga. Alles aan het werk uit. Maar ook we besteden aandacht voor aan onderwijs, gezondheidszorg, infrastructuur, productieontwikkeling. Alle soort van dat. Alles wordt uitgewerkt in ons verkiezingsprogramma. Dat uit zal komen. En waar nu op dit moment deskundigen aan het werk zijn voor Pote in Makandra. Voor zorgen dat we presentering die afvallen. Nee, dank u wel. Tot slot, wat is uw boodschap naar de samenleving? Hoop is er. Want ik praat met veel mensen die zeggen, nee, ik denk dat ik kan boemen en dan ga ik kunnen redisen. If je door in een fase dat je kan stappen naar Alasani. Hoop moet er zijn, want wij kunnen eruit komen als land if we nak anu makandra en we maken een juiste keus. Gide man, dan gaat de Uma. Samushara Kondre Baka 25 mei 2025. NPS loopt u daarin vooruit. Wij zijn beschikbaar. Wij willen met volle overgave werken aan de ondersteuning van dit volk. Waarbij we natuurlijk rekening houden met corruptie en dat soort toestanden. Dat alles tot het nul terug wordt gedraaid. Dat iedereen eensgezind gaat werken aan een beter Suriname. Koluku alasma. Mika, er is genoeg voor ons allemaal. En voor Luku ons schrijf je wang. De akkoorden en de ontwikkelingsschrijf je. NPS wil daarvoor ingaan. En we willen zorgen dat Suriname beter wordt voor onze kinderen, onze kleinkinderen. En alles maar, zei het aan akkoorden niet zien. Dank u wel, meneer Rusland, voor dit gesprek. En we komen nog een dagje weer bij u langs. Wanneer u op het veld bent, is het altijd heerlijk om het gesprek te voeren. En ik zou zeggen succes. U bent goed bezig. Weer het op het veld. En u hebt dit gehoord hier van de voorzitter van... Xamasi Nakama, helemaal fully NPS. Je gaat weer stemmen voor de NPS? Zeker, 100%. Ja? Daar is er geen twijfel. Ja. Mag ik een vraag? Komt u uit het binnenland? Ik kom uit het binnenland, maar ik woon in de stad. Ik werk ook in de stad. Ik ben verpleegkundige van beroep. Oké, en dat was mijn vraag. Hè? Dus binnenland, van NPS snap drapen in het binnenland. Want er is momenteel een soort van gaande tak. Ja, de politieke partij, Fetitak, Jara, NPS, Nom Konja, sana de geluiden. Je gwa tapse, sana de geluiden dragen. Dus, de man is op tegen onti dat. Ja, de mouta is dat een nog dat per onti map zat op hem. Maar san de metisami kan sutu, atrama no masupen. Dus de man kan taki. Hoe sap tak NPS stranga naar binnenland? Mina wan, koloku je takan, mina voorzitter voor NPS binnenland. Oké dan, general, dus kan je maar niet op kiezen op PC. Ja, toch? Misschien naar deze kant, ja? Dankjewel. Ja, en hoe staat het precies? Je hebt de geluiden ook toe, want je de mij fit, een soort fetitak, ja, binnenland, de man op Kong, ook met de overstaat van Diana Poki. Weet je, hoe gaat dat zelfs daar zo aan toe? Dus kijk, elk gebied heeft een systeem hoe je dat moet benaderen. Ik ben voorzitter van Binnenland en die mee bij Biggie 2016 en dan ben makkelijk. Omdat is een situatie bij PSA, per bepaalde maar bij de teleurgesteld. En je berekent dat if you go een nieuw voorzitter, dat je moet maar dek afslag. En je moet geven toe dat het mis is gegaan, maar we gaan voor verandering. En dan gaan we gezegd dat we gaan naar binnenland. En dan gaan we nu appreciëren alvast wat is mijn jaren. En verkiezing diep staat ja, we hebben 900 stemmen als NPS alleen.
Voorheen in combinatie. Maar Onwabego en we ook kiezen 900 stemmen. We mogen niet tevreden zijn. Alleen is het niet vertaald in zetel. Maar je mag niet ontevreden zijn. Want die tijd waren we niet gewassen tegen kapitaal. En in Isabi 2000, de Masamba Moni Rigeri, toch oefenen stendati, we waarderen. En mi sabta kan verkiezen die ekoja, we kiezen een resultaat. Miaba bribi. En des makoshi, dat de NPS no de inbouwen, dat is een situatie vindt plaats in binnenland. Ja, en is het zo dat de man die een beetje teleurgesteld op de intrapolitieke partij op zijn man stem, desma in het binnenland? Toch wel, naar mijn inzien, want Isabi, de man be beloofd desma. En na lekte een vrouw, idanga een man, ja man we libi we nyang, plus een man contacteren no, mi also gimora trama. Ja. Nou, if you no look boom, you go in als atjuja van ma. En dat bek op zanga desma. Maar mi no betek desma kwalijk, omdat if ons ma kota etak oudu wan boom sani, je bili beng. En tego is het ook not true dat je sap payback mopo. En dat na geval voor no na NPS dat if you look at a situatie die daar binnenland no na de NPS dat bowen is helemaal veranderd. De NPS dat bowen NPS safai go om nangarisma. NPS sana ontwikkeling van libisma. Go look no onderwijs in binnenland. Go look a gezondheidszorg in binnenland. If you siki no if nanga boto de mai chari ko na foto. Tijdens NPS periode te siki na vliegtuig ko tekio. Chari kon chakwa jakone si dresi de ma chari go baka. So to yo kisi. Yo go fute de ma poti wan boto. Pe yo fa okay. Dus dit maakt aussi een verschil. En langzamerhand, de mind verandert. Dus we moeten stoppen naar etnische stemmen. Want we hebben verandering nodig. En als we moet verandering, hebben we kennis om die ruimte te veranderen. Ja. En waarvoor wil jij je gaan inzetten daar, voor de mensen in het binnenland? Ik ga meer voor onderwijs. En ook gezondheidszorg. Omdat alles wat je doet, kom je van onderwijs. Onderwijssysteem bij de drapen naar Faapreciening, Jumu, of Fasanat, Jumu, al die plaatsen zijn achteruit gegaan. Alle pres go achteruit. In mijn periode in het binnenland, ik was scoren. Na de skoro begin foto skoro begin binnenland. Ja. De onderwijs geven de nooit bij wakanga boto. Na een vliegtuig. Die NPS doen daar bewind morgen. Na boto de niet eens water de afdringen, niet eens fire. Terwijl NPS je lukt dus aan dat tak no. A kwaliteit voor libisma je moet lukken. En des man no go studeren. Pina, als maar go studeren voor veranderen in Libië. En if je lukt a situatie sa des maar in China binnenland no, dat jezelf de go studeren voor tekststraffen. Daarom kijk ik voor het onderwijs, omdat dat kan jara verandering komen. Dat kan zorgen dat de criminaliteit komt minder. Want te gwa scoren, je denkt trafasi, je wan roko. Maar no sai kopsa, je no gwa scoren, maar je wan roko. Je go doen bapa, je go doen bepaalde posten. En dat verandert ook, want je no maar je hebt desma, maar je wan kan jepi, want je verdient wat money. Maar wat doe je voor de mensen? Je weet, je hebt geen kennis van. Dus je zit daar maar alleen met je pen te spelen omdat je niks weet. Dus NPS versterkt alle de instituten. Vooral nog af den belang. En daarvoor heb je geen geld nodig om je instituten te verstevigen. Pot scoroma. Wie zou scoroma de voor een partij? Afirija kondre, zet die man in. We moeten afstappen van partijpolitiek, want dat brengt het land achteruit. En dat is een nieuw passie die NPS wakker. Juist, een nieuw passie. Een laatste vraag aan u. Elk jaar dat je de sotak ja, desma is sungudrapen naar Brokopondo. En ik weet niet als het is naar ongehoorzaamheid, desma ne fruitie, weet je, of naar overheid neko intakeren en we komen tegemoet voetballen op Chimorohi. Wat ga jij betekenen voor de mensen daar? Dus kijk naar de laatst van dat die dorpen onder water waren gegaan. Dat bij de abi vermoeden te hebben een mismanagement. Omdat Luku Suralco beheert dam jaren. Die mensen hadden geen last van overstroming. Toen dingen... Het gebeurt in de 5 jaar, het gebeurt wel eens, soms in de 7 jaar. Dus moeten ze niet hoger gaan wonen? We moeten naar die richting gaan, ja. En dat moet bij de overheid beginnen. Want als de mensen op een laag gebied wonen, jij als overheid kan kijken, bijvoorbeeld overheidsinstitutie daar bouwen, dan moet je stukken hoger. Want zo ga je de mensen naar daar kunnen brengen. Maar als jij als overheid zelf laag gaat bouwen, dan wat kan gebeuren? Je moet je daar verandering kopen. Daarom ben je overheid.
Ja. Ja. Nee, duidelijk. Tot slot van dit gesprek. Zij ben want tegen december boven Suriname, Dus Balio. boven Suriname, er is geen andere keus. Toen nog de, drie nog de. Enigste ding dat is NPS. NPS na wapa, na wama, die is zorgen epchi. NPS is geen verwekker. NPS na wapa, na wama, die is zorgen epchi. Trouwens aan na maatschappij. En na kans ook is unom verwaarlozing. Want na een biggie kans, if we missa disi, sana kuklaranga sana. Alla de jong want jana toekomst. NPS moest ik akonderen die bakatak over een sociaal beleid zodanig dat bijna alle desma die liba konderen, de verpleegster allemaal terug moeten komen naar Suriname. Ja. Want deze mensen kan je niet makkelijk opleiden. En desma zei je lei op een goe. Wat gebeurt het met Suriname? Dus we moeten zodanig een beleid voeren dat die andere mensen terug kunnen komen naar Suriname. Ja. Dus Mjaba Bribi in NPS. In NPS. Dank u Ja, wel voor dit. daarom ook toe. Dat go EP NPS, meku teka kondere bakaf, 6 lana baka. Nou, ik ben er. Jullie moeten me gewoon melden en ik doe mijn interviews. Je weet toch? Dus Ja, we ja. staan tapsie, we go ukan barmi. Ja. Ik kom mee zolang jullie het kunnen. We zitten mee osopim kan sribi. Ik kom op het veld. jouw nummer nemen. Ja, nee, is goed. Maar u hebt. En we kunnen niet naar Flora komen, dan praten we niet met een persoon hier zo van Flora, van de Jongerenraad. En we spreken met De naam is Rendel Pinas. Rendel Pinas. En Rendel Pinas, de Jongerenraad. Hoe gaat het met de Jongerenraad van de NPS? Nou, het gaat fantastisch. Zoals u kunt zien, de jongeren zijn op dit moment zeer actief. We zijn gedreven door de groene evangelie, laat maar het zo zeggen. En we gaan non-stop door. Une fit, we charasan go waka. Une draai, une anga. We gaan gewoon door, ongeacht alles wat er gebeurt in het land. Ja, we stimuleren de jongen, we stimuleren de SMA, zo'n joint apartheid en daarmee gaat de jongerenraad door. Ja. Is het moeilijk om de jongeren te krijgen naar de politieke partij of naar binnen te halen voor de NPS? Gaat dat moeilijk Nou, op het veld? nou, als ik eerlijk moet zijn, het is altijd moeilijk. Het is altijd moeilijk geweest. Vooral in deze tijden is het altijd moeilijk om jongeren te vinden. Maar ik moet eerlijk zijn, tijdens deze periode zijn er heel veel jongeren naar ons toegekomen. Samen fit die apartheid, samen verandering in akondredisi. En dat hebben we de laatste tijden kunnen opmerken. Dat hebben we de laatste tijden ook gezien. Dus om eerlijk te zijn, om te concluderen wat ik heb gezegd, op dit moment niet. Op dit moment komen de jongeren vanzelf, want ze zien dat we goed bezig zijn en ze zien dat we een verandering willen brengen in dit land. Ja. En wat zijn de noden wanneer jullie jongerenconferentie hebben van de NPS of ik weet niet hoe jullie dat noemen. Maar wat zijn de noden die de jongeren allemaal aankaarten? Nou, als je kijkt, de jongeren, ze zitten vaker met, als ik eerlijk moet zijn, huiselijke problemen. We hebben vaak te kampen met waar jongeren dagelijks niet te eten hebben. Ja, waar jongeren naar school gaan en die naar Apwan Chimberif Nyang, die naar Apwan San Fukau. En ik neem takken zo als een ferie, als een lastig. En draap je een verandering. Daar draap je de jongen, de jongeren van de NPS een verandering. De jongen die zie. Sabi, if wan abenbong, a herkondre moest abenbong. En daarvoor streven wij als jongeren van de NPS. Ja. Via de Jongerenraad, hier zo, je vertegenwoordigt Flora. Ja, heb ik het goed? Jawel, dat Ja. wel. En wat wil je betekenen voor Flora? Nou, mijn oma altijd leert me dat if you want to do san, moet je jou i sweaty, i broedu, nanga alasan si ap in skin, nanga dat imgo, if you want bereik wan sani gi usrevi, if you want bereik wan sani, nagi a gemeenschap die si impot alasan, of als het bloed is, als het sweet is, alles moet je naar voren brengen en dat wil ik naar voren brengen voor Flora. Ik wil mijn bloed en sweet geven voor de gemeenschap Flora. En wanneer het komt op daden, wat wil je dan precies doen voor Flora? Wanneer je naar Flora kijkt?
Nou, als u kijkt naar de ontwikkelingen van Flora, als u kijkt naar hoe jongeren in Flora leven. Nee, Lucas zei van, we hebben geen goede sportvelden. We hebben geen goede loko ja wapuang wambuleider na ina NPS de Flora meneer Plein. Maar if you akmorosma sa ededrapigi de jongwang de akwa change de akwa verandering na po in de gemeenschap. Als je kijkt naar de sportvelden, ja, als je kijkt naar activiteiten voor de jongeren zelf van Flora, dat is zeer belangrijk. Dat is heel erg belangrijk, want dat geeft de jongeren motivatie, dat geeft de jongeren hoop voor een beter Suriname. Ja. Wat is uw boodschap tot slot naar de jongeren die naar deze aflevering kijken? Jongwang, Taiwan san, wins ude na in aput, wins ude na in a tunnel, maar Taigo, a groen evangelie, o tjaan veranderen kon, a groen evangelie, o tjaan a faya kon na in a tunnel sa sanono de. Dus Taigo uno vrede, uno mandi, want beter day te kongi uno. Yes. Duidelijk. Wat is uw naam ook alweer? Rendel Pinas. Rendel Pinas. En blijft u hem volgen, want we gaan u op de voet volgen hier, hè? Zei Dugi Flora. Maar niet te vergeten, wanneer we praten over Flora, dan praten we dan over de heer Ivanildo Plein. Dat ook aan tak Flora, boy? Tuurlijk. Ik ben geboren in Flora, met ta in Flora. En dat ja, zo mo abif dede. Want mi loba bierti. Ja, dus mi mek omensan mi in na bierti. Minder leuke dingen, maar ook heel leuke dingen, moet ik zeggen. Dus we tampawara bierti. Ja, we tampawara bierti. De eerste vraag die ik moet stellen is, wat heb je betekend voor Flora de afgelopen 4 jaren? Dus eigenlijk kunnen we van vandaag tot over een jaar praten. Ja. Ik ga maar enkele projecten opnoemen waar ik in elk geval een bijdrage heb kunnen leveren. En het is allemaal ten faveur van die gemeenschap. Laten we beginnen met Grokong en met Shiwa Antal Sani en die met Grokong Mishitaki een posthuis bij de. Een posthuis Broko helemaal toen. Ja, dan met dat no, als dat no kan de zo. Dus dan met ik schreef een brief met de minister, toenmalige minister voor een Juspol. En uiteindelijk akkeurboom en in 2007 heeft me abenboom dat scoutbureau kon. Want in een bierti dan was scoutbureau no dit terwijl bij de bag maar bij een posthuis. We zorgen dat bij wijze van spreken alle de inhammen de man kon renoveren, de man zit faya in de inhammen. Dat nou aan want toef den projecten me kan zorgen ook dat doekje project ja zo dan bij de in een jongere organisatie. Dus maar bij trouwens doti drapen we proberen voor make des maar bewust hoe actie lanti bijvoorbeeld dat ik crime eenmalig doen en unulik buurtorganisatie toen ook resort zit o stad erop dat des maar nog trouwens doti. We bezorgen dat ook altijd in de bierti Flora de jongeren bij kies van vakantiejob. We schrijven met alle de bedrijven die zo in Flora en ook buiten Flora. Zo voor make de jongeren kies van vakantiejob die de mensen een aantal komt bidje contra een bidje man trouwen die bidje bedrijf en dat je kies van Sweet 4 toch? Je begrijpt dat je leven aan bijdragen. Dus we kan tak om met projecten in Flora sang die MPS ben de naam makti mi kies a occasie voor doen een aantal sanji abirte. Ja, en in principe baka die MPS no bij de morgen na makti dat je begrijpt dat alles aan in verval, raken in verval, de zijn ne pak aan, problemen is stapel op nomo. En nou we zoeken voor MPS kies een gelegenheid baka voor doe baka ja gemeenschap. Je begrijpt? En dan misa liever mi bijdragen baka. Ja, want mi bierti en dan ego om Flora wang, maar ego abra alla den tra bierti sa a problema. Ja, mi sap de no to voor Flora beto, mi sap de no to voor geiersvleit to. Je begrijpt? En zo kan dat alla den bierti wat me lolo in alla den bierti en me sap de problema met takangasma me shit den problema. Je begrijpt? Dus vanuit een gedachte dat hij het belangrijk voor proberen voor met MPS kiezen gelegenheid voor draaien kondre bakken voor een lead position in een geheel voor
continuer de projecten die ze en voor liever bijdragen in de trabirti. Ja, en u woont al jaren hier zo op Flora. Ja. Weet je, de Mataki NPS Jompok moeten uittaboten voor Sasungu. Weet je, maar de afgelopen 4 jaar, hoe heb je, stel je was geen parlementariër, hoe heb je Flora gezien? Is Flora achteruit gegaan? Flora is vreselijk achteruit gegaan. Niet is alleen de afgelopen 2-3 jaren. Ik moet zeggen, ook al de voorgaande jaren, vanaf na 2010 kan ik zeggen, dan zijn er geen echte activiteiten ontwikkeld voor de gemeenschap. Je begrijpt? Dan dat is verkeerd. Ja, dus het gaat niet alleen maar om de afgelopen 2-3 jaren, maar vanaf 2010 heeft men geen continuïteit gegeven aan die projecten waarmee de NPS bezig was. Ja, ik heb vaker met de RR-leden gesproken. Ik heb een heel goede band met ze, maar ik heb vaker met ze gesproken. Zeg van, in mijn werk als resortraadslid toen, later als districtsraadslid, heb ik geen politiek gekend. Ik heb gewoon gewerkt voor iedereen, voor de totale gemeenschap. Kawins wat trafraga anganei oso mina trobi mi Eurokoja gemeenschap. Ja. Je begrijpt? En ook toen in Morocco parlementariër, min Euroko op basis van kleur. Morocco di Sranang, Morocco di Sranamang, nanga Srana Uma. Ja. Je begrijpt? En if alle politici or apis dat na ede, dan mi denk takasa kombuna nga Sranang. Ja. Ja? Ja. Nee, duidelijk. Een laatste vraag voor u. We gaan het niet te lang houden, meneer Ivan Hildoplein. Te reepsa in de biertide, maar stop je voet lukutegi tak. Het probleem is ja, chakasani gunuere. Weet je, wat is het voornaamste probleem hier? In Flora moet ik zeggen, afwatering is verschrikkelijk. Er zijn weinig mogelijkheden voor jongeren om zich verder te ontwikkelen. Werkgelegenheid is er niet. Een huisvestingsprobleem zijn dit jaar zo. Met tegen lanti om een lezen dat je. Luko desma ita jaren in na oso. Desma moest bij huur. Ko luko een mogelijkheid die desma. Je begrijpt? If na schenken, je schenken de osogo met een samenleving, dan moet je dat doen. Dus er zijn nog huizen hier, zegt u. Zegt u me, in de huur van de overheid? Van de overheid, ja. Begrijp je? En dat kan niet. Ja, bepaalde mensen konden niet kopen, om welke omstandigheden dan ook. Maar ik vind dat inderdaad er een mogelijkheid bekeken moet worden voor de mensen. Ja, en zo kun je zeggen van, wat ik heb gesproken over ontwatering is helemaal funest hier. Als het even regent, is al die straten bijna onder water. Begrijpt u? Dus er zijn problemen die de mensen bezighouden. En die problemen moeten verholpen worden. Je gaat niet al die problemen in één keer kunnen oplossen. Maar met een gemeenschap kisa firi tak je shit tak wam ching blo e blo. Ja, awroko e wroko. Je begrijpt? Mi bij de RR, mi bij de DR, mi no best don baka wan bureau. Je begrijpt? Mina herde mi bij waka mi marchi me tek alle de nummers voor de palen pestroom vallen uit. Ja. Dan me schreef een briefje go met EBS naar minister voor NH. En mi breedte dat a voorzitter voor NPS zijn bij de toen minister voor NH. Bij abwa opoyesi ja gemeenschap, de problemen. Want awaka inna watra ja zo in Flora toe. Mi charen we de inhamen zo net toe me kwa hier ommetje voor als je want toe problemen. Je begrijpt? Dus dat na alle de sanit is een gemeenschap moest begrijpen dat NPS want duro ko di desma. Maar de kisa gelegenheid en if de kisa gelegenheid dat de waka tap wan nieuw passie pe yoshi wan new horizon. Dat dem hoor na ede. Nou u de bezig na den meet and greets in den differente buurten. Dat nou we miti. We meet desma, we takanga desma, we bieden de gelegenheid voor te registreren vrijwillig naar NPS. Je begrijpt? Want te registreren naar NPS, deze kisabo scope of NPS ook toe. Je begrijpt? Ja. Dus voor dat ede we hoort de meet and greet in de differente buurten. Maar tegelijkertijd vanuit afdeling Paramaribo bestuur, hoe de ook toe bezig naar de wijkvergaderingen, hoe dat men zeer succesvol we gwapon boyti en zo we in de verschillende buurten. En we sakago met desma voor takanga desma. Hoe de arrogant tak ja maar nee sakafasi. We go met desma voor takanga desma voor archi de noto. Dat te a moment doro dat we tis a mogelijkheid voor draaien naar kondre dat de problemen bekend nou ba en dat we kan direct een oplossing met desma. Ja man, tot slot wat is uw boodschap naar de gemeenschap? Want NPS die in opmars en in Brikete, een partij die in opmars. Maar bonkwaloson naka partij. Weet je, tramai tak negatief about de partij. Wat is je boodschap tot slot? Je hebt true news, nieuws gebaseerd op waarheid. Ja. Je hebt fake news, nieuws gebaseerd op onwaarheden. Ja.
Als samenleving moest make wat onderscheid tussen een pistoor dat hij. Ja. If nou een meme de mij make geen probleem, maar als samenleving moest make wat onderscheid tussen de toesandisi. Want anders ga je een verkeerd beeld hebben en dan ga je ook verkeerd stemmen en dat wordt ook funest voor u. Ja. En dat is belangrijk, want wanneer je een keus maakt op 25 mei 2025 is voor 5 jaar. Ja. Ter een leeftijd voor jou, die pot plus 5. If ik go verkeerd, dan pot dat plus 5, dan zit je 5 jaar achteruit. Ja. Ja, je begrijpt, dat het gewoon puur 5 jaar achteruit gaat. Dus de samenleving moet geloof hebben, moet hoop hebben in de NPS. En if de kraken NPS true, tap 25 mei 2025, het is wantron dat de wakatap een nieuw passie en dat de Shiwan nieuw horizon. Dat na een nieuw passie. Huh? Ja, Andere, we wakat op een nieuw passie. We wakatap een nieuw passie Nee. en dat we Shiwan nieuw horizon. En dat passie dat die NPS asfalteren netjes. Netjes duidelijk. Mooier kon hij het niet hebben aangegeven. Weet je, nou zou hij mij bijsteren. Ik ben nou bij meer. Nou, akkaat. Was een grapje, maar we hebben het gesprek hier gevoerd. De Flora met de NPS. Vele mensen hebben ons gebeld van hey, waarom gaan jullie niet naar de NPS, jongen? Gerselijk wangen de map trobi. Maar nee, als we de uitnodiging krijgen, de data krijgen, dan weten we waar we moeten zijn. Maar weliswaar we moeten vrij zijn. Maar we hopen dat we de NPS'ers ook hebben, de informatie hebben gebracht voor de NPS'ers hier te Flora. En blijft u ons volgen, want we gaan naar de next place. We weten niet met welke politieke partij, kan de SPA zijn, noem maar op. Maar met de NPS hebben we alle uitnodiging voor Geersvleit. Until the next time. Ciao. Yes, thank you. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 72 49 402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij. Suriname, misa fetigi mama strana. No hoor not lo, tambri binus refi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland.